Ella was bedroefd, maar haar geest was niet gebroken. Ze wist dat het bal en haar avond met de prins mooie, verre herinneringen zouden worden. Zoals die aan haar vader en moeder en haar gouden kindertijd. Het past me! Dag, juffrouw. Lavendel groen, dilly dilly, lavendel blauw. Jij houdt van mij, dilly dilly, ik hou van jou. Uitstekend. Onze taak zit erop, kapitein. Ons geluk zal binnenkort wel keren, meisjes. Zeker, madame. Ik word koning, dilly dilly, jij koningin. Lavendel groen, dilly dilly, lavendel blauw. Jij houdt van mij, dilly dilly, ik hou van jou. Voor God missen, dilly dilly, voor en blij. Jij zit nu knus, dilly dilly, veilig. Hoort u dat, eminentie? Kom, we gaan, kapitein. Een momentje. Madame, is er geen ander meisje in uw huis? Nee. Is dat uw kat die ik hoor zingen? Oh! Genoeg theater voor vandaag, kapitein. We vertrekken. Maar ze liegt, eminentie. Onzin. Ik vertrouw die dame. We gaan. Hertog. Oh, majesteit. Wat een heerlijk gezang. Ik krijg zin om langer te blijven. Uwe majesteit, ik... Kapitein, wilt u zo vriendelijk zijn om dit uit te zoeken? Het zou mij een genoegen zijn, uwe majesteit. Jij houdt van mij, dilly dilly, ik hou van jou. Kijk, zie je wel? Ik zei toch dat het een onbelangrijk iemand was. Dat maak ik wel uit. Juffrouw. U wordt vriendelijk verzocht u aan te melden bij uw koning. Ik verbied je dit te doen. En ik verbied u het haar te verbieden. Staat u boven een officier van de koning? Bent u een keizerin? Een heilige? Een godheid? Ik ben haar moeder. Dat bent u nooit geweest. En u wordt ook nooit mijn moeder. Kom, juffrouw. Vergeet niet wie je bent, schooier.